Dikkie Dik. Wie kan vertellen waar is Dikkie Dik? Kan hem niet vinden, waar is Dikkie Dik? Is hij uit zijn boek geslopen? Of zijn mandje ingekropen? Is hij met zijn vriendje spelen? Nee, hij zal zich niet vervelen. Oh, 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 Dikkie Dik. Wie kan vertellen waar is Dikkie Dik? Kan hem niet vinden, waar is Dikkie Dik? Dikkie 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 Dik. Zingen in de wind. Dikkie Dik wil naar buiten. Hij steekt zijn kop om de hoek van de deur. Het stormt! Maar dat maakt Dikkie Dik niks uit. Hij gaat naar buiten en zingt een liedje voor de wind. Ik ben een poes en ik hou van vis. Maar het fluiten van de wind vind ik het mooiste wat er is. Dikkie Dik staat stil in het gras. De wind giert om zijn oren. Dan komt Sokjes bij hem staan. Hé, hey, Dikkie Dik, wat ben je aan het doen? Miauw! Dikkie Dik schrikt zich een hoedje. Hij had Sokjes niet aanzien komen en hij had hem ook niet gehoord. Wat een lawaai maakt die wind, zegt Sokjes. Laten we maar naar binnen gaan. Dat vindt Dikkie Dik een goed idee. Twee poezen zitten lekker binnen. In het huis is het stil, maar de wind fluit nog steeds in hun oren. Dag Dikkie Dik, tot de volgende keer. Piano. In de kamer staat een piano. Het is een heel groot ding, net een kast. En wat zijn al die witte en zwarte stukjes? Dat wil Dikkie Dik ook wel eens weten. Hij springt er bovenop. Dikkie Dik loopt nog een stukje. Plom, plom. Wat mooi, zegt Dikkie Dik. Moet je horen. Als ik die kant op loop, doet hij plom, pling, plom. En als ik de andere kant op loop, doet hij plom, pling, plom. Oei, daar komt iemand. Gauw wegwezen. Dikkie Dik springt op de pianokruk. Doordat Dikkie Dik erop springt, gaat de pianokruk draaien. Steeds harder en harder en harder en harder naar beneden. Help! Roept Dikkie Dik. Bonk. De pianokruk stopt met draaien. Pling, plong, plong. Waar ben ik? Denkt Dikkie Dik. Zit ik nog steeds op de piano? Nee hoor, Dikkie Dik. Je zit gewoon op de grond, helemaal duizelig. Vlinder. Het is zomer. Dikkie Dik loopt door de tuin. Hij ziet een mooie bloem en wat ruikt die lekker. Het lijkt wel of de bloem gaat vliegen. Er fladdert iets weg in dezelfde kleur als de bloem. Maar wat is dat? Het is een vlinder. Dikkie Dik wordt er vrolijk van. Hij zingt een liedje. Een vlinder die eet honing, net als de koning. Ik heb liever een muis, gewoon bij mij thuis. Dikkie Dik rent achter de vlinder aan. Die fladdert van bloem naar bloem. En dan is hij ineens verdwenen. Waar is die vlinder nu? Dikkie Dik zoekt en zoekt. Als ik nog een liedje zing, komt hij wel. Bon, bon, bon. Wat lekker is die zon. Oh, wat ben ik blij. Vlinder, hoor je mij? Ja, daar is de vlinder weer. Met al zijn vriendjes. Dankjewel voor de mooie liedjes, Dikkie Dik. Kom je nog een keer langs? Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer.